Ja, vandaag bij Toppers van Oranje. Hoe voelt dat voor jou? Ja, ik ben ik vind het gewoon geweldig dat ik dit mag meemaken. En ja, dat het gewoon zo goed loopt met mijn nieuwe single. En dat ik tip ben in TV Toppers van Oranje. Ook reclame gemaakt op Facebook van hey jongens, fans, kom mee. We gaan naar de Nieuwster in Nieuwkuik. En dan mag ik meedoen met de tv-opname van Toppers van Oranje. Voor de mensen die de single nog niet hebben gehoord of niet hebben gezien. Hoe heet hij ook alweer? Hij heet Vanavond vieren we feest en is geschreven door Emiel Hartkamp. Ben je dan ook al bezig met de voorbereidingen voor een nieuwe single? Ja, die zijn er al. En ik mag er nog niks over zeggen, maar we zijn bezig misschien met al richting de zomer aan het kijken. Dat sowieso. We gaan richting de zomer weer natuurlijk. Laat de winter maar weer weggaan. Maar ja, we hebben eigenlijk nog geen winter gehad, hè. Maar ja, het mag natuurlijk wel weer warmer worden. En dat we gelijk met een nieuwe single kunnen knallen. En verder nog plannen dit jaar? Nee. Ik weet wel dat ik heel misschien meega naar Oostenrijk. Naar de feestweek in Brixental. Dus ja, ik laat het allemaal op me afkomen. Het gaat zo lekker. Ik sta momenteel stond ik in de top 1000 bij TV Oranje. Nou ja, dat had ik ook niet verwacht. Binnen 2 weken kwam ik binnen op 454. Ja, dat was gewoon geweldig. En dan ook nog in de Nederlandse top 100 met het best gedownloade nummer. Ja, dat is gewoon fantastisch. Ik heb er geen woorden voor.